We zijn hier bij Dongeren hier in Dokkum. En het is prachtig waar, de mensen treffen. En we zitten hier mooi te jongen. Ik vind het prachtig dankbaar werk om zo te jongen voor de mensen. En ze zitten al hier achter het glas en mij aan de kant doe ik erop, ik al de rug knippen, want dan jij het dat. Maar ik ben al een beetje angstig. En je weet net heel hoe dankbaar dat is dat mensen voor de rug staan te zwaaien en gewoon een meisje jongen en prachtig mooi. Dus in deze tijd maar we een beetje van elkaar werden. Voor elkaar en met elkaar. Ja, dat klinkt goed zo. Ik wist het niet, ik woon in de Zinnen, maar ik hoorde het toen ik beneden kwam. De hele Friesland wil altijd bestaan. Het is het mooiste